geld, snel! Jij koopt een diepvriespizza. Hé, hey, hou je bek! Niks doen, niet bewegen! Smaakt nergens naar, je weet het, smaakt nergens naar. Hé! Hey. Hou je kop. Ja, wat hou je kop? Is ongelooflijk slechte pizza. Niks is er vers. Is er totalmente zonder smaak, zonder vitamines, een stukken steen. Hé, hey, idioot! Als je nou nog één keer begint over die pizza, dan zorg ik dat je niks meer zegt, oké? Stil nou. Kennelijk is de kwaliteit niet meer belangrijk. Kop dicht, anders jaag ik de kogel door je assenzaak! Ik zeg er niks meer. Ik laat het zien. Hier, je moet daar kijken. Hier, ik zal het laten zien ook. Mevrouw, goed opletten nou, hè. Daar komt die Skype. Hier, maar hartstikke hard. Er is gemaakt van steen. Is een blokken betonnen door een machine in de fabriek. Heb ik een ziel. Ecco qua. Is precies wat ik bedoel, deze. Ziet u dat? Is gemaakt van steen. Ja, stomme hond. Pizza is gemaakt van steen. Is het hard, is onnatuurlijk. Moet je goed luisteren, lief. Het volgende keer bestellen pizza bij Gino. Ik maak het vol met de verse ingrediënten. Delicatesse. Ja. Kan de kassa weer open? We hebben nog meer te doen vandaag.